is eigenlijk zo begonnen. Ik heb vooral veel muziek gezongen en gespeeld. En ik heb dan veel studiowerk gedaan ook. In Shiva Studio vooral, ook in Morgan Studio in Brussel. Deed ik backing vocals bij veel mensen, waaronder Plastique Bertrand en Anne Christie en zo. En in die tijd had je heel weinig mensen die aan de gitaren werkten. En ik deed dat dan al inmiddels, ook omwille dat ik heel weinig geld had. En toch een fatsoenlijke gitaar wilde hebben. Ik stelde dan gitaren af voor mensen. En dat liep vrij snel, gelijk een lopend vuurtje eigenlijk. En voordat ik het wist, had ik ontzettend veel werk als gitaarreparateur. En zo is het stilletjes aangegaan. Ik heb mijn eerste akoestische gitaar gebouwd. Thuis op een keukentafel eigenlijk. Ook met hout van een kast. Massief weliswaar. Dus de 2 deuren van een kast had ik opgeofferd. Als achterwand en zijwand. En zo is het eigenlijk stilletjes aan begonnen. Toen had ik al de leeftijd zo van 22 jaar. Een vriend van mij, die was chiropractor en die 14 dagen werkte hier in België en 14 dagen in New York. En heel regelmatig bracht hij dan Martin-gitaren mee voor mij. Ik kon me dat zelf niet permitteren, maar ik kende wel veel mensen die graag een Martin wilden hebben. En ik stelde die dan de picobello af en ik verkocht die dan. En zo is eigenlijk ook een beetje het commercegegeven daarin gekomen. En daarnaast deed ik veel reparaties, gaf gitaarles. En dan, ik bleef uiteraard studiowerk doen als vocalist en ook wat gitaar ook.